Peter Labrière heeft altijd het plan gehad om een boek te schrijven. Zo. Hij heeft ordners vol met dagboeken. Zijn zwager helpt de markante Leidenaar met het schrijven van Generatieloos. Ik zeg wel eens tegen mijn vrouw, wij maken alleen maar dingen mee die je normaal in een tekenfilm ziet. Kijk eens, Jan. En uiteindelijk is dat boek ontstaan. En dan heb ik er ook nog 6000 foto's bij. De leukste foto's die heb ik er gewoon bij gedaan om het verhaal te laten zien dat het ook echt gebeurd is. Frans, hey, hoi. Daarmee wil je zeggen, er is geen woord van gelogen? Eigenlijk niet, nee. Als ik door de grachten vaart, dan zeg ik al dat 95% van wat ik zeg waar is. Maar dit is 100% waar. 160 anekdotes, de een nog bloemrijker en fantastischer dan de ander. Goedemorgen, Sander. Zo vliegt Labrière een aantal jaren geleden met een vriend in een klein Cessnaatje over het IJsselmeer. Zijn vriend stelt voor om een moeilijke stunt uit te halen, om een looping te doen met het toestel. Hij klimt boven het IJsselmeer, klimt hij helemaal omhoog, maakt die looping. 35 meter voor het water trekt hij hem nog net op. Had zo'n rode kop. En toen zei hij op een gegeven moment tegen mij van, Peet, wat vond je ervan? Ik zei, nou, ik wist niet dat ik ondersteboven in mijn broek kon schijten, zeg ik zo. Het plan is eigenlijk om de boekpresentatie met een boot van zijn eigen rederij te doen. Met de boot langs de kroeg in Leiden. Maar de horeca is gesloten. Dus besluit hij een drive-in boekpresentatie te doen. Ik zat een beetje omhoog. Maar we hebben natuurlijk ook nog dat parkeerplan. Toen dacht ik bij mij van, joh, dan maak ik gewoon een drive-in. Want daar kan de handhavers niks van zeggen. Zeker. Goed idee, zo'n drive-in boekpresentatie. Ja, lijkt me hartstikke leuk. Jazeker, ja. Helaas, in deze tijd kan het niet anders. Maar het is wel een goede oplossing, denk ik. Ik ben op tijd, want ik dacht, dan val ik in een schot, maar hij zal open, hè. Heel leuke man. Leningkassa. Echt zichzelf. We hebben zo'n plank gemaakt. Die steken we dan dadelijk zo het raam, door het raam heen van de auto. Dan kunnen ze dat boek pakken. In dat klemmetje kunnen ze het geld douwen. En klaar is Kees. Wil je nog een wijntje? Er zijn 750 boeken gedrukt. Maar voordat de drive-in boekpresentatie is gestart, zijn er al 250 als zoete broodjes over de Leidse toonbank gerold. Dus dat wordt smullen van de verhalen van Labrière.